Het is Roze Zaterdag. Het landelijke homo-evenement vond dit jaar plaats in Nijmegen. De organisatie probeerde een statement te maken tegen intolerantie. Daarom werd Roze Zaterdag een feest voor zowel homo's als hetero's. De organisatie noemt Roze Zaterdag nu al een succes. Zo'n 25.000 bezoekers zouden op het evenement zijn afgekomen. In de hele stad zijn vanavond nog talloze roze nachtfeesten.